Het is een hele mooie feestelijke dag, dus we kunnen net zien om onze handen staan alle bloemen. Want we hebben de huldiging van de sportkampioen uit de gemeente Karspelen. Acrogym, baanatletiek, streetdance of bowlen. Alle soorten sport kwamen waanstje met je bij de huldiging voorbij en waren de kampioen nog even in het zintje zet. Anouk helle in 2022 haar kampioenschap maar bowlen, als zich ze dat net onkom. Ik had eigenlijk helemaal niet verwacht dat ik kampioen zou worden. Ik was gevraagd om mee te gaan doen en het leek me wel heel leuk. En uiteindelijk ben ik Nederlands kampioen geworden. Ik ga volgend jaar een andere opleiding doen, dus ik denk dat ik binnenkort misschien wel ga stoppen. Maar misschien pak ik het later wel weer op. Net alleen voor Anouk wie het kampioenschap onverwachte. Ek Jitska, die het al jaren aan acrogym docht, zegt de prijs net onkom. We moesten zien nog een team van onze club en die stond eigenlijk altijd wel boven ons. Dus we winnen eigenlijk een soort van al uitgang dat we het waren winnen. Maar hun hier toen iets foutje, dus toen wie het al heel spannend, maar toen maken u ze boven vond ik wel heel spannend en die voelde dus ik weer. En toen wie kreeg bij de ooroefening wel kreeg heuger en toen ben we uiteindelijk Nederlands kampioen. Dus wie echt heel onverwachts, maar wel heel leuk. Vaak is het in deze regio dat bijvoorbeeld het voetbal in heel groot is. Maar hier zit ook een oorsoort sporten bij, die we ik leuk vinden om die onder aandacht te brengen. En we hopen dat de ambassadeurs uit die sporten, die het nationaal kampioen gaan binnen, dat natuurlijk ik erop vertellen. Mooi 8 keer trainen in een week is Jitska op het stuit drok dwaande met haar plan voor de toekomst. Mijn doel is dan nog een EK en een WK helje. Dus dan hebben we dit hier is het EK. Dus dan hebben we over 2 weken hebben we daar eerste kwalificatie voor. En dan het WK is weer volgend jaar. En dan maak ik bij in een oorleeftijdscategorie, maar dat is al je weer van letter.